Goeie. Ken ze nog, die boswachters van jettiets? Grutte man, vaak een fiksbut, heuge griene lezerszoon, een kooskieten griene jekker, geweer op het schouder, herder in de boezen en een vierkikker van de buik en een lietse watje op een holle. Jonken hem een los erin de volle hong. Vaak in leensjes bij rieke bosk- en veldbezitters, meest met blauw bloed. Ze schaten er eens een ziek reekbokje uit en zorgen dat de baas mijn kriest een has op tafel hier. Ze zeggen goed naar de bjemmen en stroeken en regelen wat er wat aan dier worden moest. En vanzelfs struinen ze 's nachts in het bos om de sneupers voor te jagen. Ze binnen het meer. Maar Sint-Wurg hebben we wel zo'n 30 energieboswachters in Friesland. Gewone klein, geen geweer, want ze stemmen op de Partij van de Dieren. Ze doen eigenlijk niet, enkel wat praten. Ze worden in 2 maanden opleiden. En dan hebben ze genoeg wetenschap om oerheden en oren groeneigeners te vertellen dat wat die met die grond zullen nooit helemaal goed is. Woorden zeggen nou al dat ze net opleiden worden, maar indoctrineerd. Neem nou de zonnepaneelvelden. Die binnen vanzelfs delkwak door technische jongens die het nevens de milieu geen aanhaal van natuur en omjouwing. Zo'n energieboswachter die kwam bij de Hendricks een, zei dat het zonnepanelenveld en zei, eens moet er wat meer leven in komen, laat het gas maar groeien. Nou ja, nu is de enige functie van gas dat je het meer kennen. En de zonnepanelen die worden net fleuriger als er wat van die lange gaspalen tussen troststekken. Boven dat krijgen ze dan minder zinnen. Energieboswachters bestaan omdat het milieu hier vindt dat de oerheden te min hartje naar wat de meesten willen. Ze bedoelen naar wat de milieu hier wil. En dat is net voor elke ding gelijk. Elk had zijn eigen verhaal over zonnepaneelvelden, al binnen meesten het wel eens over dat het net overal lekker mooi lijkt, in elk geval heel oors, maar dat ik wel heel wichtig is dat we die energie krijgen. Voor het oren, met de milieu hier van mij best op alle zaken slaat lezen. Maar neem die paar meesten die het opleiden binnen om in te spreken, alsjeblieft geen boswachters. Want dat wie een echte veldmeesten.